RTV NOF. Zomerradio. Zomerradio. Hoi, nou, du bent al druk bezig met snijden. Ik zeg geen strepen op de tafel. Gelukkig. Nee, ik snij alleen door de huid. Maar ik wil het bestuur. Alleen door de huid. Ja. Maar we hinten krijgen nog geen boet hoor. Want dus toen je bij begonnen, toen hier je eigenlijk toen had je één echte hobby. En dat wie eigenlijk toch die skiepen, hè? Zei Ja, dat klopt. Dat klopt. Het wandelen in de natuur met die club schapen om mij heen, dat vind ik toch het allermooiste van waar ik hier mee bezig ben eigenlijk. Ja, en dan is dit is eigenlijk de kers op de taart, zeiden ze toen zo mooi, hè? Ja, zo kun je het wel noemen. Want schapen houden is natuurlijk een hele leuke hobby. Maar het kost ook geld. Ik kan ze niet bij huis hebben, dus ik moet land huren. Ja? Dan zoek ik ook naar iets van hoe maak ik het een beetje rendabel. Het is gewoon een heel simpel iets. Er zijn heel veel mensen met hele koude voeten die graag iets lekker warms daaromheen willen hebben. Op een gegeven moment, als de lammeren ongeveer een half jaar oud zijn, dan moet je een selectie maken. Wij nog even naar de dame daar die druk uw studiotafel ontbestaan. Hoi. Hoi, daar ben we weer. Ja? Ik zie het krijg te denken. Bist nou Bertha ontbesnijden? Het is natuurlijk flauw, maar het is wel echt een skierbest. Dat klopt. En deze heb ik gelukkig niet gekend. Want maar hoe viel viel het dan als die een eigen skier en een bestrek mee bezig? Is daar dan een apart gevoel bij? Ja, daar heb ik wel heel erg aan moeten wennen. Want op de dag dat je je rammetjes naar de slager brengt, dat is natuurlijk niet fijn. Dat is niet leuk. Maar dan moet je ook je verstand gaan gebruiken. We houden de beste ram eruit. Meestal is dat maar 1. Tenminste, als je dat geluk hebt. Na de keuringen. Die wordt weer ingezet voor de fokkerij. Dus die blijft in leven. En de rest, is eigenlijk... soms heb ik het geluk, dan kan ik nog 1 of 2 verkopen aan fokkers die niet speciaal stamboek willen, maar gewoon toch wel een 100% Gotlandram willen gebruiken voor hun verdere fokkerij. Ja. En de rest wat iets minder vacht heeft, wat dus niet geschikt is voor het fokken, dat gaat toch echt naar de slager, want dat kun je er gewoon niet bij houden. Oh ja, maar dit is wel ongeveer het moment dat ik mocht er iets uithalen, nou, hè? Ja, zeg eens, kijk maar, dit zijn de patronen die ik dus gesneden hebben. Ja, kan ik dit eruit scoren? Ja. Trek het maar los uit de wol. Oh ja, prachtig. En dat zijn de... Wat wordt dit? Dit wordt de hak of zo? Dit zijn hakken. Ja, dat ben de hakken dus, hè? Dat ben de hakken. Ja, dat ben de hakken. Als je 2 van deze stukken aan elkaar zet, dan heb je een hak. Nou. Een grote hak ga je dan, hè? Ja, dan kun je die aan hak zetten. Ja, dat kun je aan hak zetten, inderdaad. Je wil het ook lekker warm hebben, toch? Of ja, niet? zeker. Voor de winter is het en voor het mooie kun je ook nog een randje omslaan. Oh ja. Nou, dit is een voorkant. Ik moet even kijken. Die komt hier aan. Oh, daar haast de voet. Nou, ja. dan heb je de voet. Oh, ik zeg het nou, dit is de zijkant van de hak. Maar ik dacht de onderkant van de hak, maar dan heb je een hele grote voet. Maar nee, ik zeg het nou. Nee, dat valt mee. Ben er nou ook dat ding, was het echt even kwiet worst, zeg maar, van dit vak? Behalve die wol. Ja. Behalve de wol natuurlijk. Tegenwoordig heb ik een vak drukt in Dokkum natuurlijk, maar... Het mooiste daarvan vind ik dat ik mensen die het gewoon nodig hebben, het gewoon koud hebben, kan helpen met producten die puur natuur zijn en die van het schaap komen, die ambachtelijk gemaakt zijn. En daar hebben ze toch heel veel baat bij. Want een pantoffel of een muts of wanten, zeg maar wat, van lamswol is toch wel heel comfortabel in het dragen. Ik begon spontaan al te zweten, jongen. Ja. Echt lekker warm. Ja. Rika, mag ik je in ieder geval danken dat je bij ons in de studio. Want het is prachtig om die hier ontwerpen te zien. En hoe strijk inleeft, het is prachtig mooi om te zien. Als mensen die werk zien willen, waar kunnen ze dan heen? In Dokkum. Ik mag een leegstaand pand huren in Dokkum. Dat is nu nog Nauwstraat 1. En vanaf 1 augustus ga ik naar Nauwstraat 4. Daar ben ik te vinden en daar kan ik ook meer dingen laten zien. Wat leuk. Dus ja. Dank u wel.
Graag gedaan. RTV NOF. Zomerradio. Zomerradio.